Onderwijs is heel belangrijk, want zonder dat kon ik bijvoorbeeld hier niet zijn. Het was de enige manier dat ik in Nederland kon komen. Want hoe meer je weet, hoe makkelijker je jezelf kan ontwikkelen in de wereld van vandaag. Het is heel belangrijk. Ja. Mijn naam is Adama Joe. Ik ben 21 jaar en ik kom uit Gambia. Ik woon bijna 3 jaar in Nederland en ik zit op de VAVO met cultuur en maatschappij als pakket. Ik ben een model en een mes. Dadelijk wil ik een advocaat of een rechter worden. Ik begon in 2011 met modellenwerk en ik doe tijdens het weekend heel veel shows en shoots. Maar het is wel makkelijk te combineren met school, want heel veel van wat we moeten doen is altijd in het weekend. Die korte, dat was wel de... Ja, dat is goed. Ja, altijd. We zijn allemaal hier voor de VMBO, HAVO, VBO-diploma. En hier is het vaak alleen maar 1 jaar voor de VMBO en VBO. En HAVO 2 jaar. Dus het is hier VAVO, de V voor volwassenen. Dus het is niet een typische middelbare school. Maar wel heel leuk hoe de relaties tussen de docenten en de studenten. Met de VAVO kan ik makkelijk een HBO-opleiding gaan volgen. Het was voor mij de enige weg om in de HBO terecht te komen. Want ik kwam in Nederland met een Engelse diploma. En dat was helaas niet voldoende om naar een HBO-studie te komen. Heel veel mensen zeiden tegen mij, ga even MBO doen. Ik wilde altijd een bachelordegree hebben. Dus ik dacht, ik moet even een andere weg vinden om uiteindelijk in de HBO terecht te komen. En toen kwam ik de VAVO tegen. Als ik VAVO dan in mijn geval ook vergelijk met mijn vorige studie. Ik heb eerst 4 jaar lang verpleegkunde gedaan op een ROC in Limburg. En dat vond ik een hele zware studie. Ik had het gevoel dat ik daar niet mezelf kon zijn. Dat was gewoon niet mijn ding. Ik ging daar met tegenzin ook naartoe. En ik merk gewoon nu dat ik werk weer bij VAVO aan mijn toekomst. Nee, want ik had vroeger wel eens gedacht dat ik echt met buikpijn naar school moest gaan. En dat heb ik nu totaal niet. Nu op VAVO heb ik echt zoiets van, ja inderdaad wat jij ook zegt, ik kan het. Ik heb het maar mooi gedaan. Ik ben opnieuw begonnen en ik doe het hartstikke goed. Ja. VAVO heb ik eigenlijk pas mijn kansen leren kennen. En hiervoor heb ik zoiets van, oh ja, daar heb ik een baan en dan werk ik tot mijn 65 of waarschijnlijk veel langer. Daar zag ik zo tegenop. En nu weet ik gewoon van, ja, er is veel meer in het leven dan dat. Gelukkig ben ik nu hier en als alles goed gaat, zit ik volgend jaar in mijn HBO-opleiding. En de eerste dag, als dat mij lukt, gaat heel emotioneel voor mij worden. Want het is nu heel lang, 3 jaar. Dan kon ik misschien tussen die 3 jaar al een MBO-opleiding af hebben. Maar soms is de lange weg de moeilijkste weg, maar alsnog, als je op de bestemming bent, dan voel je nog meer trots dat je de moeite hebt gedaan om alsnog te doen wat je wilde doen.